only God is He. Out of His great love, He picked me up, stuck my feet on a sturdy rock. Out of His great love, I learned the meaning of salvation. Out of His great love, now I shall be praised through all my Well, good morning, Sola. Vandaag is zinond. April is 28. April is waar een massieve, kijk uit luiden. It's John Peters hier. Met je dankes uit Gottes woord. Ik voel me beter. Ik heb 30 pond verloren, vielleicht eerder te zijn. Ik würde nicht recommenden, so ist das wichtig zu verlieren, aber je beter en je danken zijn veel wierd, dus einer met die gezondheid kämpfen. Nu medweg fange ik met treatments aan, we hebben goede hoopning, dokters hebben goede hoopning, en we hebben ons wel 3 opbouwen. So, ik wil van een beetje vertellen van dat thema van wachen oder luren. Het leven nu, we luren wasse ding, vielleicht viele Dinge. Wir lernen alle an something. Wir lernen vielleicht, dass vielleicht sollen diese schwere Zeit mal übergehen. Wir lernen vielleicht, dass jemand soll sich mal treffen oder bekehren, nicht so? Vielleicht lernen wir, dass die Bild soll mal weniger werden und der Ernährung hecher. Vielleicht lernen wir, dass jemand soll mal sich ändern. Wir lernen alle. Und so, ik wil een klein beetje kijken, KIKZ. entschuldige, ik wil een klein beetje kijken waar de Juden, de Jüdische cultuur im Alten Testament, ook im Neuen Testament, waar die aan luren en wachen non kijken deden. Wie entweder in Verreich eine schwere Zeit durchzugehen. Ik zijn Luther Zeit durch eine schwere Zeit gegangen von Twijfel, von Gesundheit. Der Doktor kijkt einmal in die Uhren und sagt, du hast Blutkrebs, wir wissen nicht was von. Für 2 Tage muss ich lernen, zu sein was von. Und dann auf einmal sagt er, wenn die 2 Tage vorbei wären, kijkt der Doktor mir war in die Uhren und sagt er, dass ich verschiedene Sorten Blutkrebs und wenn ich kann einen wählen, dann würde ich den wählen haben. Wegen die kann ich halten. So, habe ich 2 Tage nicht gewusst, getweifelt, gewundert. Ich hoorde nicht, wat man met Blutkrebs gediagnosed wordt en ben aan de weg wie ze weg. En dan grabbelt einer. Dus, als alles rijdt, wordt het schaffen, aber einer leert Gott vertrauen. Aber trainen diese jüdische Kultur, die Gedanken über schwere Tiden, die sagen nicht aus dem Verreich eine schwere Zeit durchzugehen. Und ich werde es ein klein bisschen erklären. Wie uns nahen sie die Christen im Westen, die von Europa, States und Mexiko und Kanada und so weiter. Wie Christen dann immer sehr leicht beten, Herr, nimm diese schwere Tiden mal weg. Ich will von A bis Z gehen. Ich wünsche diese schwere Zeit wie mal ewig. Der jüdische Christ, der Jüd, was ich bekehrt habe, der ein bisschen anders beten. Der sagt, Herr, ich danke dir für diese Zeit. Wo kann ich die beter kennenlernen? Was soll ich lernen in das? Das ist meine Wildnis, das ist meine Wüste. Das ist, wo ich nicht durchmache, durch diese Desert. So, wenn die hören von Jesus in der 40 Tage in der Wüste, die können verstehen. Jesus muss eine Zeit haben, um vielleicht sich trage, ich will aufpassen, was ich sage, aber vielleicht nur an Gott kommen, merken für seinen Dienst und vielleicht sich erstarken, jährlich, wer weiß. Aber wenn die Juden dort hören, sagen sie, ja, Jesus muss durch eine Wüste. Die Israeliten mussten 40 Jahre durch die Wüste zum Wort. Zuerst alles aufwahren, oder auflehren, nicht so? Nicht, die mussten dort auflehren, aber auflehren. Dort, wo Ägypten in der geprägt hat für 400 Jahre, die sind Sklaven, die sind Moldei, die sind nicht Wirt. Dort musste alle rüt, was die nächste Generation reit wir zum Kanaan annehmen. Und dort wir eine von der besten Generationen mit Israel jemals gesehen haben. Die nehmen das Land an, die vertrauen Gott. Und so, wenn ich die lernen,
waar we de tijd nemen te ons vragen, wat wil God mij leren? Waar we leren, wat wil God mij leren, niet zo? Wat kan ik leren niet dit? Hoe kan ik dichterbij naar God komen? So ik denk aan 3 personen in de schrift, wat han moet leren naar something. Jozef is 17 jaar oud, en komt hij zijn broeder en zijn dad en zegt, ik had een droom, dat mijn broeder deden zich knieën voor mij. En dat wie niet aangenomen. Die wat die chef bekend zijn. Dat schakken niet de enten bestje. Nu wie ik dat nieuwsgierig. So ik ging naar mijn phone, ik deed een hebben. Hoe lang vandaan wat hij droom weer, wat het passiert. Wegen Lothar en Eerste Mose, knijden zijn broeder zich alle ver aan, wegen hij weer de tweede van het verste in Egyptenland. Weet je wat? Het waren zo bij 22 jaar. En dan dacht ik aan de chef van David, de koning van Israël. Den werd gezalfd als een jongling. Yes, je had je nog meest van den vergeten, niet? En deed Samuel den zalven zum koning zijn over Israël. En als de koning werd, dan had hij een allerrijk van 30. En zo nu dat ik een beetje waren in hebben, hoe lang weer het vandaan wat David gezalfd werd, wat hij koning werd? 17 jaar. En dacht ik aan Saul oder Paulus. Paulus bekeert zich op een weg naar Damascus. En dan Luther wordt aangeroepen als missionair. Hoe lang weer het vandaan wat hij zich bekeert, wat am Rijk geschickt werd? 11 jaar. Wat deden deze 3 alle in de tijd, wat ze leerden? Nummer 1, ze leerden God kennen. Ze leerden van God zijn treue, wat true God is, zijn waarhaftigheid. Over eind moest nog dingen opgeschiet. Deze mensen, deze jongens, zijn alle niet rijden om hun dienst te gaan. David is vielleicht 15 jaar oud geweest. Als een 15 jaar zou rijden om koning zijn? Nee. David moest zich leren op God vertrouwen. David moest leren dat respecten wat God gezegd had over den koning Saul. Jozef moest zich schon van zijn akket loslaten. En dan op einmal weer in de rijden. Wat wil God mij leren? Well, God kon daar zijn heilige Jezus ook scheren. Alright. Psalm 127 vers 14 zegt, ik luur op die en ik luur voor die. En Psalm 134 zegt het, ik luur naar die God, zoals de nachtwachter naar den zonneschijn luurt. So de schrift is vol van luren. Wat wil God in de tijd doen? Hij wil ons nodig trekken naar aan. Hij wil ons meer leren van aan. Hij wil ons dingen wijzen over onszelf. En dan wil hij ons beter merken. Daar is zijn heilige Jezus, daar is zijn Zoon Jezus Christus. En vielleicht sogar, daar is de zware tijden wat het geeft. So de schrift is vol van leren. En so vielleicht zullen we daar onze zware tijden zo bekijken zoals de Juden doen. Dit is een gelegenheid. Hier is een opportunity om mezelf beter kennenlernen, om God kennenlernen, om mij een beetje bescheren. Ik denk, ik heb hier een beeld van, dat je hebt verschillende schierpapieren. Je hebt dat grove en je hebt dan ook dat fine. Maar de hele Jezus wordt dat schierpapier gebruiken wat het veelt. Om ons nodig trekken naar aan, dan worden ik een betere persoon worden. En we worden daar Jezus afdagen in ons leven. Waarom? Wenn we zijn zware tijden doorgegaan. We hebben geleerd. Zo moet God die zijn. En ik weet niet wat die leert, maar mijn gebed is, dat in de reis, in de wüste wo die best, in de zware tijden, moet God die zo dichtbij zijn, moet die leerbaar zijn, en moet die daar aanvangen, am auf te dagen, en am ruit te spelen, zo te zijn. Jezus zegt dat er wordt een leven je stroom niet aanschelen. En dat daar we niet meer zelf doen, dat is hij. So, ik denk aan die. Ik zei dankzij dat je aan mij denkt, aan mijn vrouw, aan ons als familie. Ik vang nu medelijk met treatments aan. Viele mensen bieden mij dit en dat en jaren aan, maar ik zei no thank you, dankzij voor wat er aan geven. Maar ik vang met een proces aan, dat is stemcel en immunotherapie. Om den Körper opbouwen. Dat is nog best wel lang om geweest, vielleicht 10 jaar. Ik heb goed vertrouwen op de dokters. En God heeft me al op verschillende wegen gewezen.
wo hij bezorgd is aan mij. Een Beispiel, wat ik hoorde is, ik had deze week 4 dagen fiber. Ik zit niet in zo'n situatie wo ik alles abpikken doe. Dat slaapt alle ab, wanneer jemand een bezieken deed en een beetje krank is, dan dat is een goede mogelijkheid dat ik word uitgereden. Mijn immunity is leeg, maar dat zal afgebuurd worden. En zo ik had fiber en het leidt dat we maandweek daarna klok 3, dan hoeft de fiber zich voor zo bij 10 stunden en loopt weer waar 3. Maar voor 10 stunden val ik me veel beter. En dan weer een vriend die text me en vraagt ze, wo valt die? Wie een vriendin, die heeft een oom in de stad. Wo valt die van daar? Ik zei, interessant, klok 3 s'morgens hoeft mijn fiber. Dan zegt ze, weet wat nog interessanter is? Krijg, klok 3 s'morgens kun je niet slopen en ik bid voor die. Dit wie een staatsbeambte. En de vrouw wordt een omtaf in de stad. Ik bedank me, ik zie dit is nog waar een teken wat God schaffen deed. Die andere. Mijn vrouw heeft wat wondervolles gezegd. Ze zegt, ons fehlt het aan de gebeden van anderen. Because wanneer ik durch een zware tijd ga, ik weet verder niet wat ik beten zal. Ik heb vielleicht niet meer tijd te beten, dat is zwaar, dat lijden. En wordt ze zeggen bedankt van dokters en nursen. Dan zegt ze, dan moet een andere beden voor een. En dat is wat zoveel weet is. Ik wens die God te zijn. En we willen nog meer vertellen, meer updates geven. En we willen nog niet vergeten dat we wel bald en dat Björk Jona nemen gaan. Zodat hij wil en wil leven. Hoewel nog een ding waar ik me tevreden verdeel, wat ik niet wist, wat van geluk geeft dat bier. En bij ons zeg ik te mijn vrouw, weet je wat? We zijn aan de gewendende zijde, kijken dan wat passiert. Wanneer ik gehaald was, had ik gewonnen. Wanneer God me in de huis neemt, had ik gewonnen. So, wie kan euch verspelen? Nicht mit Amtaub. Nur Gott ihn segnen, sei Dankeschön verhorchen, regnet wahrlich wieder.